Wat is uw taak hier precies? Ik ben de chef belichter en ik voer de lichtwensen uit van Jurgen, de cameraman. En dan komen wij samen tot een mooie lichtzetting, passend bij de scène. En wat is het meest wat je dan moet doen? Want er is natuurlijk buiten ook gewoon licht. Ah ja, maar als je buiten het licht gebruikt, dan ziet de scène eruit zoals het moment zich aandient. Maar eigenlijk als je een scène zonnig wilt en het is bewolkt, dan moet je die toch zonnig maken of net omgekeerd, bijvoorbeeld. En is het moeilijk? In het begin is het moeilijk, maar je leert elke dag wat bij. En wat vind je het leukst aan dit beroep, zeg maar? Om met licht het scenario te ondersteunen, dat anders zonder dezelfde belichting minder gedragen zou worden. Wie speel je in de film? Ik speel Elise, de oudere zus van Matteo, of ja, Maurice in het verhaal. Ja. En is dit de eerste film waarin je speelt? Nee. Ik heb al verschillende filmpjes gedaan voor studenten van het KASK, waar dat Domien zit. En van het Rits ook, dus een andere filmschool in Brussel. En ik heb in een televisiereeks gespeeld onlangs, Salamander heet die. En in Aspe, dat is een politiereeks ook in België, daar heb ik ook eens in mee gespeeld. Dus. En hoe ben je aan deze rol gekomen? Een meisje die in Domien zijn klas zit, Joosje, die heeft mij eens gevraagd voor een filmpje toen ook. En toen was Domien de cameraman. En denk zo via dat hij mij terug heeft gevraagd. Dus ja. Dus je moest geen auditie doen? Nee. Hij heeft mij gevraagd en dan zijn we samen gaan eten en heeft hij mij het verhaal uitgelegd. En ja, ik wou dat super graag doen. Het was een heel mooi scenario. En ik heb het dan gelezen en ja, ik zag dat volledig zitten. En vind je het leuk om te doen? Ja. Het zijn lange dagen, maar het is tof. En we hebben een leuke ploeg en een toffe sfeer op de set. Dus ja, het is leuk.